We gaan eerst volgens het protocol het oude koningspaar bedanken. Mieke en Jos, je hebt diverse shotterfeesten metgemaakt. In het begin ging het stroef, maar gans op het lijst heb ik het tijdens het ZLF toegeslagen. Ik kreeg de gezichtbekans niet te gooien op de maandag. En daar stonden ze, de tweede prijs tijdens het ZLF. Proficiat ermee, en de kind komt verder natuurlijk. Er moet nog een mosca. Mirjam Ruiters, de meekoningin, die brengt versterking aan en die is in de gelegenheid om het kruinken af te nemen. Dit mocht het ophouden. Dat zijn nu raakje bloemen. Dat zijn nu raakje bloemen. Ja. En bij een afscheid horen natuurlijk ook de traditionele bloemenbie. Die kreeg er aangeboden door de beschermvrouw. En dat de ogen heel schoon waren en dat geen om ze te assisteren en net de puntjes op die zin zitten, dat ze ook met prijzen moest komen. Dank u. Dames en heren, een applaus voor het oud koningspaar, wie het nu heeft. Ook hier kun je zien, dit jaar weer diverse keren in de optochten metgelopen. Het vorige jaar heb ik gevraagd, doet er een beetje meer glimlach bij? En ik heb zelf gezien op een oude Limburger, ik heb op de televisie naar de optocht gekeken, dat het geluk wordt. Nu is dat ook weer aanwezig. Ook hier, hartstikke bedankt dat je het beste beentje weer hebt voorgezet in allemaal die prachtige stoeten waar ik er aan met heb gedaan. Maar vooral voor het werk wat je het hele jaar door steekt. Voor uurschutterie, daar is niks of je zit paraat en dan kun je geen beerblikje weg, geen dekseltje kunt weg of Henry die stopt het in zijn container of op een aanhangwagen voor de kost van de schutterie maar op peil te houden. Bedankt voor al dat werk en ook hier kreeg van de beschermbrouw natuurlijk een bloemje aangeboden en je kreeg van dit publiek een hartelijk applaus voor allesgeen wat je voor de schutterie gedaan en betekent hebt. Dat het een goede dag wordt en dat je wel een schone koning en koningin erbij mag hebben. Dankjewel. Na al die werk wat toegesproken hebt, moeten we toch eens gaan denken, die vrouw wat die bloemjes allemaal in de hoek heeft, of ze zichzelf in verdiend heeft. En ik denk ook maar liefst
dat wir die Jungs auch im Blümchen mogen aanbeten. Ich zou zeggen, Herman. Dames en heren, we gaan dadelijk even tot het vogeltje eten. Degene die wat zich hebben in laten schrijven, of misschien nog willen laten inschrijven, dat die even hier naar voren komen voor een luidje te trekken. En dat kost 10 euro. Ook moeten we nog geen entry kosten. Niks voor niks. Het is net wie in de kering. Eerst de collecte en dan kunnen we voorbij. Ja. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Oh, dat was het niet, hè? Dat werd er niet. Heilig, ik was in de bus. Welkom, welkom. Ja. Hoppa! Echt waar? Ik had hem daar, ik heb hem gewoon niet gevoeld. Ich bin ein Glasspiel, ich bin ein Glasspiel, ich bin ein Glasspiel, ich bin ein Glasspiel.
Hey, als hij nou was afgevallen, hij was jullie het koningspaar. Wie is dan die koningin? Omdat er wist dat het gaat aan de linkerkant door aan de bovenkant.
al met de vingeren aan de drums aan het poetsen. Gelukkig wat jij dat doen, hoor. Ja, hij moet de volgende week goed. Ja, maar hij moet leren, hè. Ja, maar dan Hey, Mark, ik kan ze voor het job een bier poetsen. Je stopt er volgend jaar. Ik dank je. Jij hebt maar weer gemist. Ja, dat moet goed. Jos is gaan kleiner dan ik. Mark Kie! De eerste keer dat ze met de hangen mogen steeds zijn, joh. De nieuwe koningin, de kroonke. Nee, ik zeg dat moet ook nog. Die zijn ze er op te spelen, dat geeft niet dan. De kroon. De kroon. De kroon. De kroon. Yes! Dankjewel. Ik kan niet weglopen. Ik kan niet huilen. Ik kan niet huilen.